laten zien hoe je viskoekjes bakt. Dat hoort bij de garnalenproductie. Het recept vind je in Vriendin natuurlijk. Dit is een beslag van een beetje vis en garnalen. Fijn gemalen met wat kruiden en rode peper. En het is een vrij nat beslag. Dus, en ik wil het paneren. Ik maak er een korstje omheen met panko, heet dat. Dat is Japans broodkruim. En het voordeel van panko is het is heel droog. Dus daar kan je echt mooie krokante korstjes mee maken. Maar omdat het zo nat is, kan je het niet vormen in je handen. Dus neem gewoon een lepeltje van dat visbeslag, het garnalenbeslag. En daar gooi je dan even wat van die panko over. Kijk, nu kan je er wel met je handen bij. Want nu wordt het droog. En nu kan ik het ook vormen. Nu kan ik er gewoon ronde koekjes van maken. Dan lekker wat van die panko erop. Ik krijg een mooi krokant korstje. Dan leg ik ze hier neer. Kijk, dan heb ik mooie ronde koekjes. En in de pan ben ik ze ook al aan het bakken. En dan zie je dus ook wat die panko doet. Kijk hier, die krijg ik echt